in the sun. I got my dessert. I'm only gonna take one because I want to send that for tomorrow. So I'm gonna take this one. I got this. The guys just moving. Was bij de aankomen? Kijk hoe iets zijn. Ik had een foto van haar. Hallo, zit zo. Oei. Ik ga voor die worm zeggen wat maakt jullie maar niet naastjes. Ik ga voor die worm zeggen. Die oom is een Robertson. Wat een roze naar verklim. Wat. Met een roze die worm giet zo willen naar die net die blote. Jullie gaan vragen voor die worm. Wat die gaan vragen. Hij even. Dat is Aya. Die Aya zal laten. Nou, moet je rijden. Dat klein beetje. Dat wil Aya eet. Hij wil Aya eet. Aya gaat niet slapen vanavond. Aya nou kom maar snor ze weer klaar. Nee. Nou, dus ik ben snor. Ja. Aya. Sayat. Kijk waar zij Saya. Dat is Aya die ook. Hoor eens Aya. Oei, en dan moet toch iets dat zien.